Elvis and Sully. And Elvis want to nurse, and Sully don't accept it anymore. Hey, you have to stand on your own. Hey, goed zo. Goed zo, Reissie. Kom. En oh. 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 Goed zo, braaf. Stappen. Braaf, goed zo. Every time it's a bit better. Oh, stappen. Kom. Goed zo. Braaf. Oh. Oh. Braaf. Goed zo. Stappen. Kom. Braaf. Super. Blomke. Yveske. Ooh. Oh, please. I'm not sure if it's a good idea. Bellen. Een Boukje. Oh, be careful. Hey, Boukje. But for some reason, Yveske does it in her mouth, and then she's scared, and then she runs away, and she don't think it's just a branch. That's what I mean. Yes, that's all. Goed zo. Oh. Glendy, Peach en Daisy. Hop, hop, hop. Hey, Rijn. Tjoeke, Peach, Bouke, Kiki, Hoi. Dolly, Elvis. Vet coole Harry Potter tas. Wat is in het Engels heet? Harry? Even Harry vastnemen. Harry Potter. Harry Potter. And that's not a school tas, it's a school bag. School bag. So you've got a Harry Potter school bag.
you've got horses at home. And if you learn to talk English, you can take over the YouTube channel Yeah. in the future. You can help me, and then it's yours. Be careful. Ja, de hechtel in je horse steken. Hè? Ja, ik wil net nog hierin. Hé, maar wat brengen zij binnen? Doe eens goed achter het hek. Kom maar, Rijntje. Ken nou net van, ken nou net. Echt net. Vallen. Dolly, Elvis. Bij Rijn. Oh, Dolly. En Rijzie. Oh no. Oh. Oh, braaf. Oh, oh. Oh, you have to let it go. Oh, braaf. Oh, oh. Oh, maar. Braaf. Oh. Dolly. Let it go. Or eat it. Goed zo, braaf. Goed zo. Oh, horses are strange. Hey, Dolly. You can let it go. Hey, Dolly. Rijntje. It's gone. Good morning, ladies. Blomke, Belle, Yveske en Woutje. Hey, Yveske.
Belle. Hey Boukje. Belle. Hey. En Yveske. And Blomke is watching to the neighbors. The deers. Rijntje. And I thought Rijntje can go outside alone. Without Dolly. Goed zo, Rijntje. Normally, when Rijntje has her fall, I'm going to ride and they learn to be alone. And now, Rijntje is lame, so she don't get used to it. I have no rope. You don't have to follow me. Ja. Braaf, Rijntje. Goed zo. Well, Rijntje is relaxed. Hey. Other side. Oh, bye. I will go to Dolly and see how she's doing. Okay? Rijssie. En Dolly. Hey. Well, Rijntje is relaxed. And Dolly, Dolly is lying. She misses her mom. Well, I bring you in. Hallo? Kom. Yveske, Bella en Boukje. En Blomke in de bek. Hey Yveske. En Bella.
Hey, Boukje. Hey. Kom. Hey, Blomke. Hey. Hey, Bella. Okay. I have only one. Don't say anything to the others. Bouke, Tije, Rijn en Herre. Good morning. Hey, Elvis. Do you want to go to your mom? Kom. Sally. Hey, hallo. Okay. Normally it goes better. Kom. Goed zo. Hey, Sally. So Yvonne, introduce what you are going to do. Yes, hi there. Hi there. This is Reisi, and this is the second time we are in the arena with a saddle on. So, we shall see. Yes. So, be careful. Yes. Op zich jullie er wel rustig onder, hè? Ja, wat fijn. Okay, we're doing the other side. Ja, mooi. Mooie oefening, maar de beugels los.
Ja, doet hij goed. Check, check, check. Nou, dat gaat. Zit er nog naast hierin? Ja, even daarnaast. Kom maar. Goed zo. Ja, goed, zo. Goed zo. Ja. Stappen. Doe maar stappen. Doe maar stappen. Goed zo. Stappen. Stap. Kom maar. Zo. Braaf. Goed zo. Doet ze stekker dicht hebben? Ziet ze mooi op? Nou, had ze de tuur op het. Hoe ze er nog bij? Goed zo, Jet. Goed zo, Sally. Goed zo. Braaf, Jet. Stappen. Stappen. Kom maar. Stappen. Kom maar, Sally. Heb je die bocht geeft? Stappen. Goed zo.
Ja, ik wil de bak eten. There are the fillies, and over here a mushroom. Beautiful. Ah, perfect. Van de weg 1, 2, 3, A. De binnenkomen. Wij zijn kampioenen, we zijn kampioenen. Stop in Noordwaarts. Voor de sterke van Ah, dat is extra. Als je kampioen van de keuring wordt, dan word je niet alleen kampioen van Nederland, zeg ik altijd maar. Niet alleen kampioen van Europa, maar dan word je eigenlijk wereldkampioen. De vertegenwoordigers uit heel veel landen komen altijd naar de heksenkeuring van het KPS. Dit is mooi. Dit is Jurgen, 4 weg. Het seizoen, Liefde, 5-3-0 en Sieber, 5-4-7. Prachtige presentatie van Stal Jacot. Laatste ronde inzetten. Van Jelman Egon aankomen en Sieber, 5-4-7. Dames en heren, dit was de SLTM en een prachtige prestatie hier van Stal Jacot. Met in de hoofdrol natuurlijk Jurgen 495. Niet eenmaal, niet tweemaal, niet driemaal, niet viermaal, 5 keer kampioen.